Dit spul is meestal, hè? Dus plastic. En dat wordt jaren voor de vergoed. En als het vergoed, dan wordt het van het microplastic. En daar had iedereen last van. Ze had nou ook al Safia. Ze had al microplastics gevonden in het bloed van de mensen. In het begin deed ik het 1 keer in de 14 dagen. Maar ik denk het nou een beetje vaker door, omdat ik nou echt van mijn zoon rennen had. En dan kan ik dit mooi combineren, want alleen een rennen ging er vol aan. En dan doe ik dit zwartvuil erbij. En dan ga ik er wat meer aardigheid aan. Heel erg positieve reacties. Hè? Als je op de fiets bent, dan haal je de toemkes omheen. En in de auto ook. En vooral ook een roemwij door. Als ze dan wat aan de kant gaan voor mij, dan steek ik de grip er een omheen. Zeer bedankt als het aan de kant gaat. Wat meisje ben netjes, hè? En doorzichtige plastic poeder met al je brute condooms erin. Ik had het net teld, maar ik denk wel 15, 20 brute condooms. Nou, te vies van worden. De oogst. Nou, een piketpjeltje zat erin. En voor de rest is het al je liter ratzooi. En poetjes en McDonald's en moeilijke kapjes dus, hè, Joet. En lijkt wel van alles.